Wij zijn nu bij Drents-Friese Wold, een nationaal park en één van de grootste aaneengesloten natuurgebieden van ons land. Al vanaf 5000 jaar geleden waren de mensen hier bezig om vorm te geven aan het landschap. Tussen diever en appelscha. Bossen werden gekapt, schapen graasden de heide af en arbeiders groeven in het veen. Op andere plekken werden bomen strategisch geplant om het stuivende zand tegen te houden. En ook om het hout van de bomen later te kunnen verkopen. Het gebied werd op deze manier een landschap van bossen, stuifzand, heidevelden, vennen, akkers en een prachtige beek. Uiteindelijk werd ingezien hoe belangrijk dit gebied is als natuurgebied, en in 2000 werd het een nationaal park. Door het herstel van dit gebied en de grondwaterstand is er een enorme variatie aan bloemen en planten en insecten ontstaan. Het is weer wilde natuur, waar bijzondere planten en dieren zich heerlijk thuis voelen. Zo vind je hier wilde zwanen, kraanvogels, zwaluwen en andere vogels die allemaal van het hoge waterpeil gebruik maken. En als je tijdens onze tocht goed oplet, zie je in het heuvelachtige zand allerlei bewijs van overige buurtbewoners. Misschien zelfs wel de sporen van de wolf die ook in Nederland is teruggekeerd.